toch zit ik hier al even in de skofke nooit te zien. Wat is voor mij echt abracadabra. Dat is toch eigenlijk wel een beetje vreemd. Want dit wie vroeger, heel vroeger, een van de grootste sporten van Nederland. En werd ik in Friesland heel volle spelen. Want hokken fenomeen zitten we nooit te zien. Wat gebeurt hier? Het wie oorspronkelijk wie het een e-sport. Het wie helemaal niet meer een sport. Het wie eigenlijk vergelijkbaar met het Franse jeu de boule. Op iedere hoeken van de stritten of van het eerst, vooral in de 16e, 17e eeuw, werd het spelen als een buitenevenement. Hoe heet deze sport? Golfen. En dat is met je net verwarren met het voeden van baby's, maar het is de golfsport. En toen werd ik met een golfkliek werd het beoefenen en een bal, zou je me zien kennen. Kijk, het jammer van deze sport is in principe, het heeft jammer genoeg een beetje het idee dat het vaak door ouderen gespeeld wordt. En dat is het niet, want het is gewoon een hele mooie, moeilijke behendigheidssport. Maar het is natuurlijk in principe qua populariteit in de loop der jaren minder geworden. Ik denk dat de gemiddelde Nederlander het woord golven niet kan. Ja, wel van iets anders, maar niet van deze sport. Maar het golven stamt van golf af, uiteindelijk. Als je natuurlijk de oude schilderijen ziet van vroeger, dan zie je echt het golven. Door de treinslagen, spelen ze heen en dan proberen ze de paal te rijden. Of als het net raak is, als het zo dicht mogelijk bij komt, dan spelen ze naar de orenkant van de baan en dan komt ze weer vlak bij die peel te listen. En dan slaat ze uiteindelijk de puntenklap. Gaat het er ook wel eens hard aan toe op de baan? Nee, het is een zeer vriendschappelijke sport. Echt waar. Kijk, iedereen speelt natuurlijk op zijn eigen punten, dat is gewoon zo. Als iemand een mooie bal slaat te voeren of wat, dan hoor je misschien wel, dan wordt er altijd geklapt. Dus buiten dat iedereen, het is heel individueel. Je moet echt voor je eigen punten strijden. Maar het is ook een hele sportieve sport. Echt waar. Heel belangrijk. Nou, op het moment dat ik mijn directe concurrent hier een mooie slag zie maken, kan ik zo mijn voet er even voor zetten. Dat gebeurt dus hier niet. Zeer sportief. Wat je niet meer veel meer maakt op de voetbalvelden of waar dan ook, maar hier is het nog heel sportief. We zijn dit evenement eigenlijk gestart omdat we eigenlijk mensen willen uitnodigen om te gaan sporten. We geven ze een gelegenheid om een sport te leren kennen. En voor ons is uiteindelijk het doel dat ze daar wat mee gaan doen. Daarom hebben we vandaag ook Hoop Kids. Speciaal voor kinderen tussen 8 en 12. Die kunnen gewoon gratis meedoen aan allerlei activiteiten. Omdat ze zich gewoon willen interesseren in sporten. En dat ze gewoon een kans willen geven om alles te proeven. Want ja, weet je, zo'n hele grote klimmuur, die heb je niet in je achtertuin staan. Maar nu wel. Ga jij nu naar boven? Ja. Maar dit is toch ontzettend hoog? Ja. Vind je dat niet eng? Nee, maar ik heb toch een gebroken duim. Dus ik ga niet zo hoog. Je hebt een gebroken duim? Komt dat door die klimband? Nee. Hoe kreeg je dan een gebroken duim? In de kampingpool. In een kampwinkel? Ja. En deed dat niet erg pijn dan? Nee, maar een heel klein beetje. Maar nu ga je dus klimmen? Ja. Hoe hoog kan je? Helemaal te boven? Nee, maar ik kan wel helemaal tot de midden. Ja, hè? Ja. Vind je dat niet eng? Nee. Ben je zo'n goede klimmer? Ja. Oké, okay, dan gaan we. 1, 2, hupsakee. Oh, wat een koekje. Oh, nou, die andere. Ja, goed zo. Je voeten weer neerzetten. Yes, stik hem maar. High five. Goed zo. Ja, het is eigenlijk vrij makkelijk te leren. Na de eerste 3-4 pijlen heeft de man al wel een beetje een gevoel hoe het moet. Heb je vandaag ook al een paar Robin Hoods gezien?
Ik heb vandaag al wel talentjes gezien, ja. Die komen vast nog wel meer, maar het gaat zeker goed. Stap erin als een broekje. Zo. Deze kant pakken. Ja. Hoppakee. Trek hem omhoog. Strak op.